elkaar nog niet gezien. Hallo. Leuk. Spannend, zijn we er bijna? Nou, zeker. Bijna kerst. Ik vond het al heel gaaf dat het boekje er was. Dat je het echt in je handen hebt. Dat we Ja, dat hè? gewoon geschreven zijn in mei begonnen. En dat je dat dan toch echt zo in je handen hebt. Nee, maar... Zullen wij lekker... Ja, precies. Ik neem dit mee. Voorzichtig. Klopt, oké. Gek, dan kunnen we er nog even vooruit. Gezellig. Ja, hè? Chris? Top. Oh. Nou, Hebben jullie nog nagedacht eigenlijk de laatste tijd over de thema's waar we over geschreven hebben? nou, ik heb wel nog wel moeten nadenken hoor, over dat thema eigenlijk, wat binnen mijn stuk eigenlijk aan dat was gekoppeld, eigenlijk van bevrijd. Zin bevrijd is namelijk nogal snel een heel groot thema. Maar ik heb het wel ook proberen voor mezelf eigenlijk neer te zetten of uit te denken. Ja, wat het mij te zeggen heeft of zo. Snap ik wel, want het thema zelf is ook natuurlijk heel groot en zeker nu. Met wat er speelt in de wereld en dat kun je niet... Wegdenken. Kun je niet wegdenken, kunnen we tegelijkertijd ook niet oplossen. Nee. Ik vind het ook wel mooi wat je zegt, dat je het naar jezelf toe hebt gehaald. Ik vind het ook wel een ingewikkeld of spannend onderwerp eigenlijk, in de persoonlijke zin. Dat ik het goed en fout kan doen. Daar zou ik wel eens van bevrijd willen zijn. En het oordeel ligt misschien wel uiteindelijk bij mezelf. Ja. Maar er is wel een soort van een goed en fout in mij geboren ooit. Als je snapt wat ik bedoel. Ja. Ja, dat ik soms een bepaald idee kan hebben over goed en fout. En een oordeel kan ik hebben over mezelf. Binnen mijn werk, binnen vriendschappelijke relaties, binnen wat ik doe. En dat kan mij wel ontzettend in de weg zitten. Waardoor ik me eigenlijk niet vrij voel. Ik heb toch wel soms een soort angst dat iemand me wel eens niet meer leuk zou kunnen vinden of zo. Of, Het is ook misschien wel een hoge lat die je dan legt. ja. Ja, want leg je Daar diezelfde schets je- lat ook aan een ander op? Bijvoorbeeld. Waarschijnlijk niet. Minder misschien. Tenminste, ik herken dat wel bij mezelf. Dat ik de lat bij mezelf hoger leg dan... En als ik het dan wel eens omdraai... Dat ik denk, nou, maar wat ik nu van mezelf verwacht... ten aanzien van die ander... zou ik dat andersom dan ook verwachten? Nou, dan kom ik er eigenlijk vaak achter dat het helemaal niet zo is. Vind ik soms best een bevrijdende gedachte. Ik denk, oh ja, het kan ook wel iets relaxter. Ja, het wisselen van perspectief kan natuurlijk best helpen daarin. Kan en helpen Ja, in... zoals wat je nu zegt. Dat je zegt, zou je het ook doen Ja. naar een ander? Ja, Wat zou je doen als je zou durven? En wat zou je durven als je zou hebben? Wat zou je hebben als je zou laten? En wat zou je laten als je zou kiezen? Wat zou je kiezen als je zou willen? Wat zou je willen als je zou kunnen? Wat zou je kunnen als je zou mogen? En wat zou je mogen als je het waard zou zijn? Wat zou je waard zijn als je zou doen? Wat zou je doen als je zou durven? Wat zou je durven als je zou hebben? Wat zou je hebben als je zou laten? Wat zou je laten als je zou kiezen? En wat zou je kiezen als je zou willen? Wat zou je willen als je zou kunnen? Wat zou je kunnen als je zou mogen? Wat zou je mogen als je het waard zou zijn? Wat zou je waard zijn als je zou doen? wat ben je lekker aan het koken, Judith? Ja. Ja, ik maak Ik ook. paddenstoelen ragout. Dus ik hoop dat jullie dat lekker vinden. Want het leek me ontzettend leuk om elkaar vandaag te zien. Maar ook om samen even lekker te eten. Ja, paddenstoelen wel goed. Ja. Wat voor paddenstoelen heb je gebruikt? Oesterzwammen, shiitake, dat zit erin vooralsnog. Nou, dat is ook waar je over schrijft
in het kerstboekje. Over de oesterzwammen, ja. Ja, Het is onder wel, andere. het is inderdaad een veganistisch gerecht. En daar heb ik ook over geschreven, dat klopt. Want het thema duurzaamheid is wel iets wat ook terugkomt in de tekst voor kerstavond. Als jij kiest voor duurzaamheid, dan kies je ook soms best wel stevige dingen. Dan kies je een richting, dan kies je voor wel vlees eten, niet vlees eten. Of zoals Tobias in het verhaal kiest voor veganistisch. En dan kan je best ook wel een beetje in de war raken met de mensen om je heen. Dat heb ik er eigenlijk ook in het verhaal willen leggen. Dat jouw keuzes en jouw idealen bepalen een richting. Maar dat hoeft niet de richting te zijn van de mensen om je heen. Is het iets wat je herkent bij jezelf bijvoorbeeld? Ik zie het vooral meer bij jongeren om me heen. Dat de een heel erg met het een bezig is, de ander heel erg met het ander bezig is. En dat het elkaar niet altijd hoeft te vinden. Duurzaamheid is eigenlijk een van de elementen waar het in terugkomt. Maar het gaat er ook een beetje om van, maak jij keuzes? Heb jij idealen? Heb jij dingen waar je voor gaat, waar jouw omgeving zich niet in herkent? En dan kan je je best wel alleen voelen. Ja, precies. En gaat dat dan ook over een soort angst eigenlijk dat je niet meer bij elkaar komt omdat je er anders over denkt of zo? Of dat je elkaar dus niet meer kan vinden? Dat je elkaar dus niet meer kan liefhebben als je andere ideeën hebt over hoe het met de toekomst moet? We hebben het in het boekje voor kerstavond hebben we het over het thema geliefd. En geliefd is heel mooi en rond en warm. En daar krijgen we allemaal beelden bij als je het hebt over geliefd zijn of liefhebben. Dat klinkt allemaal heel erg mooi. Maar wat we ook merkten toen we gingen schrijven, is dat toen we er iets tegenover stelden, geliefd zijn, maar wat als je nou niet geliefd bent? En daar komt ook het thema voor mij wel heel erg in terug. Dat je zelf ook heel erg kan invoelen ook van wat gebeurt er als je niet geliefd bent. Hoe belangrijk is het dus eigenlijk om geliefd te zijn? Ja, dat je weet dat je vast weet dat het goed zit. Ja. Dat je geliefd bent. Ja, eigenlijk wel, ja. Kijk, in een gezin is dat een soort vaste zaak eigenlijk, hè? En daarna Meestal wel. heb ik wel ervaren natuurlijk. Als je in een gezinssituatie zit, dan is dat een soort van zelfsprekendheid. Bij mij komt het woord onvoorwaardelijk daarbij ook naar boven. En dat heb je maar met een paar mensen, denk ik. Dat je echt onvoorwaardelijk geliefd voelt. Maar vind je dat makkelijk om je zeg maar onvoorwaardelijk geliefd te voelen? Nee, ik vind het makkelijker om iemand anders onvoorwaardelijk liefde te geven. Ja. Of iemand zo'n plek te geven in mijn gevoel. Dan te weten dat ik die plek heb bij iemand anders. Dan in dat plekje van de ander te gaan zitten? Ja. Of zo, op een stoeltje? Ja, dat vind ik gewoon het realiseren van ik ben geliefd. Mensen houden van mij. Ik heb een belangrijke plek voor mensen. Mensen weten dat ik er voor ze ben en dat ze op mij kunnen rekenen. Ik vind het wel een vanzelfsprekendheid dat het zo is. Maar om dat echt zo te voelen zelf, van ik ben een geliefd mens. Er zit een verschil tussen ik weet het en ik voel het. Dat ik het echt dat kan zeggen. Ja, dat je durft te voelen of zo. Er zijn dan wel bepaalde momenten bijvoorbeeld waar je dat wel echt voelt. Waar je dat hebt gevoeld. Voor mij is dat wel in de gemeenschap, in het apostolisch genootschap. Daar voel ik wel die onvoorwaardelijkheid, omdat ik daar met mensen weet dat ik dezelfde uitgangspunten deel. Nou, ik zit erover na te denken dat ik wil wel heel graag een goede vriendin zijn. Mm-hmm. En dat maakt ook wel, ik moet heel erg gaan denken ook, dat maakt dat ik heel lang mezelf ook niet zo leuk vond. Maar toch ook op een gegeven moment wel tot de ontdekking ben gekomen. En ik denk dat dat toch een ontdekking is voor jezelf. Dat wie je ook bent, met wat je ook doet. En dan noem ik dat de imperfecties van mezelf. Dat er ook wel mag zijn. Dat wel is wie je... Dat betekent niet dat al je daden maar goed zijn. Maar dat wat jij bent, dat wel heel erg oké is. Lekker.
Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish You a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas From the bottom of our hearts. I wish you a Merry Christmas. We wanna Wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. Leuk. Ja, vond ik ook. Cheers jongens. Proost. Lekker, proost. Ik vind het eigenlijk wel heel leuk dat we weer bij elkaar zijn vandaag. En dat we eigenlijk zijn begonnen van een soort wild vreemden van elkaar. En nou ja, zeg 12 maanden later zitten we nu hier. Als team. Zo zie ik dat echt. Ja. Op een hele bijzondere manier eigenlijk verbonden met elkaar. Ik heb geschreven over José, een oudere vrouw. En José is alleen. Ze heeft haar dierbare man verloren. En wat ik heel erg mooi vind in José is dat ze een voorbeeld kan zijn voor anderen. En dat ze dat voorneemt vanuit dat ze dat wil zijn. En zo ook verbinding probeert te maken met anderen. En ik heb daar nog eens over nagedacht. En ik dacht, ja, misschien wil ik ook wel gewoon een beetje zijn zoals José. José kiest bewust voor de manier hoe ze handelt. En wat er terugkomt in het verhaal is dat anderen haar als een voorbeeld zien. Wil jij een voorbeeld zijn? Nou, ik vind het heel bijzonder dat als je, net zoals ik zelf, als ik iemand zie of iets lees of waarvan je denkt van, oh, die persoon inspireert mij, zo zou ik ook wel willen zijn, hè? Bewijzen van. Nou ja, ik denk dat dat heel bijzonder is als iemand anders dat ook bij jou kan ervaren. Zo van de manier hoe jij dat doet, of de manier hoe ik handel of denk, dat kan ik ook zo doen. En daar dan bewust voor kiezen. Ja. Ben je dat voor iemand? Ben ik dat voor iemand? Een voorbeeld? Ja, nu raak je weer helemaal aan het thema van geliefd zijn. Dat hangt voor mij een beetje samen. Ik vind dat heel groot. Er zit een soort bescheidenheid in de weg of zo. Misschien is het ook wel heel lastig om te kunnen zeggen van jezelf of je dat bent, ja of nee. Tenminste, ik hoop dat ik het voor iemand kan zijn. Maar om te zeggen ik ben, is misschien wel weer een stap verder in mezelf. Ik denk ook dat het heel goed zou zijn als we ons daar wat meer bewust van zouden zijn. Want dan weet je ook waar je kracht ligt. Dan weet je ook waar je een ander mee kan inspireren. Dus die bescheidenheid mag er wel een beetje af. En als je dan een voorbeeld hebt, zoals uit het verhaal wat jij hebt geschreven over José. Die denkt, ik ga eens een kaart schrijven. En ik wil hem sturen naar een groep vrouwen die hij misschien wel nodig heeft, zonder dat ik ze ken. Daarmee maak je dus een tastbaar voorbeeld van hoe je verbinding kunt maken. En dat heb ik soms ook wel nodig, zo'n voorbeeld. Ja, echt iets wat ik zelf ook kan doen. En dan ook buiten het comfortabele kringetje. Have yourself a merry little Christmas, and let your hearts be light. From now on, our troubles will be out of sight.
Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. To the years we all will be together, if the faith allows. So hang a shining star up on the highest bough, and have yourself a merry little Christmas. Have yourself a merry little Christmas. Ik zeg op naar een mooie kerstavond. Zeker. Cheers, jongens. Cheers. Proost. Now